Het wie koud in het Frans Hezenstadion in Os. En die kelt werd echt net verdreun in de eerste helft van een matige wedstrijd. Werd hoegenaamd niks gebeuren. Die lieten dus zitten, want dit is het vernien in het begin van de tweede helft. De voorzet komt van de rechterkant af, van Camachi. En dan is daar Van der Venne die het inkoppen kan. En daarmee komt FC Os al in de eerste minuut van de tweede helft op een 1-0 vastsprong. Dat voorzetje hier misschien nog blok worden kunnen terug Daan Boerlagen, maar hij dacht het nooit maar hoe het ging. Cambuur maar 1-0 achter. Maar het antwoord van de Jouters komt gauw. Dit is Crowley. Mooi stekpaas op diezelfde Boerlagen. En die zit hem in de lange hoeken. Keeper Xavier Maus, kansleers. En Cambuur antwoordde dus binnen 4 minuten op die 1-0 te staan. En loopt de zaak weer in Liekwicht. 1-1. Dan kan het echt alle kanten opvallen. En ben je haast tevreden met een gelijkspulsie. Dat hier de verhouding echt wel west. Maar Xavier komt het net. Het is hier van Wermerskerk en die nog een corner voor het Jout. Dat hier misschien echt net hoeft. Dan komt die corner dadelijk. Die wordt breedline. En dan kan de voorzet vrij makkelijk jong worden. En dan is het ter terugkoppen. En de Hollander van Mauricio Nieveld. En die zorgt ervoor dat FC Os in de slotfase op een 2-1 vastsprong komt. Nog hier mogelijkheid voor Cambuur dan. Als hier van Wermerskerken terugbrengt. Het Scott gaat nooit. Cambuur verliest met 2-1 van FC Os. En rekt het verderop in de strijd in de play-offs. Dat betekent dat we nog meer in achtervolging moeten en dat er weinig meer verloren mag worden of dat we weinig meer mogen laten liggen in de komende fase om wel datgene te bereiken wat we willen. Maar dan moeten we een behoorlijk ander vaartje tappen als vandaag.